Dick is dood geweest. Die heeft niemand gesproken. Daar komt hier niemand. Eenzaamheid onder ouderen is nog steeds een groot probleem. In Den Helder is de situatie schrijnend. 49,5% van de 65-plussers en 53,5% van de 75-plussers is wel eens eenzaam. Maar liefst 9,2% van de ouderen geeft aan zich extreem eenzaam te voelen. Extreme eenzaamheid is gewoon heel ernstige eenzaamheid, waarbij mensen niet meer zelf uit die eenzaamheid kunnen komen. Ze zijn eigenlijk in een spiraal terechtgekomen, in een neerwaartse spiraal. Dat moet anders, vonden zorginstanties en de gemeente. Ze lanceerden in 2016 het project Eenzaam ben je niet alleen. Cruciaal onderdeel zijn de huisbezoeken aan ouderen om preventief een inschatting te kunnen maken van eventuele eenzaamheid. Het is een laagdrempelige manier om bij mensen thuis over de vloer te komen. Om gewoon van mens tot mens te vragen hoe gaat het met je. En eens te kijken wat leeft er. Want eenzaamheid is een thema waar je niet makkelijk over praat. Dus we gaan met mensen een gesprek aan en daarin is het thema eenzaamheid meegenomen. Nou, wij gaan bij de mensen op bezoek met aan de hand van een vragenlijst die wij aan de mensen gaan stellen om te kijken van hoe ervaren ze dingen. Dus dat is op het gebied van activiteiten. Hebben ze voldoende activiteiten? Hebben ze voldoende steunnetwerk? Zijn ze eenzaam of niet? Wordt ook besproken. En daarmee proberen we eigenlijk de ouderen in kaart te brengen die wel wat hulp kunnen gebruiken of nodig zouden kunnen hebben. Zodat ze in de maatschappij mee kunnen blijven doen. De huisbezoeken slaan een brug tussen de eenzame ouderen en hulpinstanties. Aan de hand van informatie uit de gesprekken kunnen ouderen verder geholpen worden. Zo zorgt Humanitas voor maatjes die wekelijks langsgaan bij ouderen. Dag meneer Dekker, daar zijn we. Hoe gaat het met u? Nou, gangetje. Ja. Meneer Dekker heeft wel ook zijn hobby's wel, maar ja, hij zit hier wel alleen. Hè? In het, ja. Ja, de dagen gaan voort. En dan is het heerlijk als er iemand komt die ook nog even naar je luistert. Niet alleen dat, maar waarmee je met verstandhouding kunt praten. Die ook geïnteresseerd is in wat je zegt. En niet denkt, oh, daar heb je weer die oude vent laten praten. In Den Helder wordt hard gewerkt om iedere eenzame ouderen uit het isolement te krijgen. En dat lukt steeds beter. Het gaat goed omdat je ziet dat mensen er helemaal warm voor lopen. En dat je ook ziet dat inderdaad de kennis gedeeld wordt. Er zijn al heel veel mensen in Den Helder die nu beter weten wat eenzaamheid is. En die ook mee willen doen, mee willen werken. En dat moet je hebben. Het is echt een samenhang van gegevens. Eenzaamheid los je niet op met één huisbezoek. Los je niet op door alleen maar organisaties aan elkaar te verbinden. Het is echt de samenwerking. Die samenwerking is zo belangrijk omdat eenzaamheid een complex probleem is. Ja, het complexe is dat mensen vaak ontkennen dat ze eenzaam zijn. Ik ben niet eenzaam. En soms staat dat ook niet op de voorgrond. Mensen gaan naar de dokter, naar de huisarts, met hele andere klachten. Vaak is de onderliggende oorzaak is eenzaamheid. We komen allebei frisser van tafel dan dat we aan tafel gaan. Ja, zeker. Ja, ik vind het ook heel gezellig.